De Psalmen. Psalm 18. Voor de dirigent. Van de tjinstvijand van de Heere, David, die te woorden van dit lied voor de Heere zong, doet die hem uit de macht van Saul en van al zijn vijanden redden hier. Hij zei: Ik heb jou innerlijk lief, Heere, mijn sterkte, Heere, mijn rots, mijn steens, mijn redder, mijn God, mijn rots dat ik mij bergje, mijn schild, mijn sterke bevrijer, mijn heilige steens. De Heere die te loven is, heb ik roepen, en ik ben van mijn vijanden verlost. Bonnen van de deur bezetten mij, vloeden van verdeer kwamen mij uit mat. Stringen van het derde rijk omvetten mij, volstrikken van de deur stroepten om mij heen. Doet het mij onvlaag raap ik om de Heere, on mijn God schreeuwde ik om help. Uit zijn tempel wij jedde er mijn stem, en mijn roepen berikte zijn eren. Daar skokte en skodde de aarde, de groenvesten van de bergen beven en skokten, want het baande hem in. Omheeg vleeg de reek uit zijn noos, frettend vuur tas zijn moele uit, kleine stukken stoden banende bij hem wij. Hij twonk de hemel del en kwam zelfs omleeg, zwarte wolken onder zijn voeten. Hij klom op een kerubengel en vleeg, hij zaaide op een wjokken van de wind. Het zuster zette er als een tinte om hem heen, een scherm van donkere wolken. Uit de luchtglans voor hem schaarden de wolken vooruit, met hagel en stukken vuur. Doe tongere de Heere in de hemel, de heegste joeg der wij zijn lood. Hij stuurde zijn pilken en versille mijn vijanden. Hij liet de weerlucht flikkeren en verbjusteren haar. De wetterbeidings kwamen voor het lucht. De groenvesten van de ierde lijnen bleed. Vanwege jou driegen, Heere, en het verwoedende blazen uit jouw noos. Hij rekte van omhegen en greep mij. Hij luts mij uit de wettervloeden wij. Hij maakte mij vrij van mijn sterke vijand, van haters, mij visten te machtig. Ze kwamen mij uit mat op mijn ongeluksdij, maar de Heere waard mijn stiepe. Hij laat mij vrij in de romte. Hij redde mij om ter mij tagedien weer. Hij vergoorde mij neffens mijn trouw en leende mijn skine handen. Want ik houde mij aan de Heer zijn wegen. In God lezens wie ik net vervreemde van mijn God. Al zijn rechtsregels houde ik voor eigen. Zijn voorschriften wiesde ik net aan. Ik wie oprecht voor hem oor en paste wel op voor de zonde. Hij joeg mij waarom neffens mijn trouw en mijn handen, zoals ken in zijn eigen. Ja, voor de trouwe binnen jou trouw, voor de oprechte binnen jou oprecht, voor de reine binnen jou rein, voor de valske likwijls onberekenbaar. Want jou redde het delboegde volk, maar grutske eigen litte jou verdel slaan. Jou litte om eens mijn lampen luchtje, Heere. Mijn God maakt mij het juster lucht. Maar jou om eens berin ik een binde, maar mijn God bespring ik een skans. De wij van deze God is betrouwbaar. Het wet van de Heere is zuiver. Een schild is hij voor elk die bij hem schoelt. Waarom is God boeten de Heere? Waar een rots behalve uws God? De God die mij goede mij kraft en mijn wij onbespritsen maken, die mij vlug maken als de regen en op veilige hechten zetten, die mijn handen de krieg leerde, dat mijn jermen de koperen bogen spannen konden. Jo joegen mij, jo beschermend schild, jo rechterhand wie mijn hart, jo zwaar maken mij sterk. Jo joegen mij voeten romte, mijn ankels wankelen net. Ik vervolge mijn vijanden en helle haar in. Ik keerde net om, eer ze vernedigen wienen. Ik sloeg ze, nooit komen ze weer overeind. Ja, tommel en delf van mijn voeten. Jo gudden mij mijn kracht om te vluchten. Jo trouwen mijn beneders onder mij del. Jo jagen mijn vijanden op een vlecht. Mijn haters, ik heb ze verdiend.
Ja, rapen om help, maar er wie geen helper. Om de Heere, maar hij antwoordde net. Ik verpulveren ze als winderjen tuig, te waarden ze als sliek op een stritten. Jo redden mij ek uit de rebellie en maken mij leider van de naties. Volken die ik net koe, waren mij tjenstbaar. Op het eerste gehoor harken ze naar mij. Vloens kroepten vreemden voor mij. Ja, vreemden bedoeken al heel en kwamen bang uit haar steensen. Heil de Heere, hulde aan de rots. Heeg de God die mij uitredt, de God die mij voldwaning joeg, die het volken liedsman voor mij makke, die mij ontkomen liet aan mijn verwoordende vijanden. Jo tilden mij boppen mijn vijanden uit. Jo redden mij van mannen van geweld. Daarom wil ik jou loofje met de volken, Heere, en jou psalms jongen, die zijn koning zo vaak uitredden had, en gunsten joeg aan zijn Messias, aan David, en zijn nijtem, voor eeuwig. Psalm 19, voor de dirigent, een Davids psalm. De hemel verhellet Gods glorie, van wat zijn handen maken, vertelt het verwulft. De ene dag jou te oren spraken troch, de ene nacht leert de oren wetenschap, zonder te spreken en zonder woorden, zonder dat men haar loert verneemt. En doch ze rent haar loert de hele ierde oer, aan de einden van de wraad ta haar spraak. Daar middenin had er de zinne een tent gezet. Hij komt als een bruigeman uit zijn sliepstee optijn als een held om zijn baan te rennen. Aan de ene eind van de hemel zet er uit een en zijn omgang rent aan de oren eind ta. En niet blijft van zijn gloede verborgen. De wet van de Heere is volslijn en zet het leven weer in de fleur. Het tjoegenis van de Heere is betrouwbaar, het maakt het de onbedrouwene wies. De waarderingen van de Heere binnen rucht uit, ja meidje het hart tiege blied. Het gebod van de Heere is zuiver, het jou te eigen werk glas. Het ontzag van de Heere is zuiver, het blijft voor altijd bestaan. De uitspraken van de Heere binnen wis, ja rijste alle jaren op het recht. Meer te begeren binnen ze als goud, meer als een heep fijn goud, zwieter als hunnig, en wat uit hunnig schieven brengt. Ek jou kinder let hem daar troch waskaagje, dat te onderhouden leen het tiege. Maar het verdwalen, waar het er berekken op? Sprek mij vrij van mijn verborgen kwee, wil ek jou kinder voor oermoord bewarje, dat die mij net oermask wordt. Dan ben ik onbesprutsen en vrij van slim vergriep. Maar je de woorden van mijn moele en wat mijn hart oordenkt, jou niet zin wijze. Heere, mijn rots en mijn verlosser. Psalm 20, voor de dirigent, een Davids psalm. Mij de Heere jou antwoordje wanneer het jou in need binnen. De namen van Jacobs God jou onverwinbaar meidje. Mij er jou help sturen uit het heiligdom. Jou stiepe jaan uit Sion wij. Mij er aan al jou offers stinken, jou brandoffers goedkarren. Mij er jaan wat jou hart begeert, al jou plannen ten uitvier brengen. Mij wie om jou uitredding jubelje, het vindel opstekken in de namen van us God. En mij de Heere al jou smeekjen verjere. Nou weet ik dat de Heere zijn Messias uitredt, en hem antwoordet uit zijn heilige hemel, mij de machtige heilsdieren van zijn rechterhand. De ene gaat grut op strijdwijnen, de oren op hinders, maar wie gaan grut op een namen van de Heere us God. Wat sokken aanbelangt, die gaan troch de knibbels en vallen. Maar wie komen overeen en houden vaasje. Heere, jou de koning uitredding. Antwoord je us als wie roepen. Psalm 21, voor de dirigent, een Davids psalm. Heere, de koning is blied om jouw kracht. Wat roept er loert om jouw uitredding. Wat zijn hart verlangen, joegen jou hem. Wat zijn lippen vregen, ha jou hem net ontkeerd.
want jo kwamen op hem ta, met lok en seine. Jo zetten hem een fijn gouden kroon op een holle. Lippen had jo hem vregen, en jo joegen het hem. Vermeerdering van dagen, al on en al wij. Grut is zijn gloarje troch jo uitredding. Heegheid en majesteit ha jo hem mij ûnrest. Jo bezetten hem met zegen voor altijd. Jo maken hem blied met de vreugde voor jo Tankliet. Want de koning is wis van de Heere. Troch de gunst van de Heegste zal er net wifje. Jo hand zal jo vijanden wel vinden alle keren. Jo rechterhand zal jo haters wel rijtje. Jo zullen haar een gloeiende oven gelijk meidje. Als jo Tankliet schenlitten hebben. De Heere zal haar in grimme verdielje. Een vuur zal haar vertarren. Haar bentjes zullen jo van de ierde verdwaan. Haar nijteem uit het mensdom wijbannen. Want willen ze verkeerd zijn jo, en hebben ze wit wat in zin, het slag het haar net. Want jo zwingen haar op een vlecht. Jo mikken mij de bagen op haar gezicht. O Reinheren, in jo kracht, lid u jongen en speel je van jo heldenmacht. Psalm 22, voor de dirigent. Op de rij van de Montiesreer, een Davidspsalm. Mijn God, waarom ha jo mij verlitten? Waarom bluwe jo saffier bij mijn gekriet? Saffier nood ik om uitkomst erop. Mijn God, ik roep bij die, maar jou geen antwoord. En ek nachts doch ik geen lichten. En dochs binnen jo de Heilige, die troont op de lofprijzingen van Israël. Op jo hebben uw voorvaders betrouwd. Ze hebben betrouwd en jo brochten haar uitredding. Lood rapen ze aan jo, en je waren bevrijd. Op jo hebben ze betrouwd en stienen net voor schande. Maar ik ben een worm en geen man. Een meisje griens en een volksschandaal. Elk die mij zocht had de gek met mij. Ze genezen en schotholje. Hij had het op een Heere aankomen litten. Let die hem helpen, als er zo volle mij hem op had. En dochs hebben jou mij uit memme skutte heind. En mij veilig aan memme worst lijn. Ik ben van memme lief op jou nood. Zo'n memme skutte binnen jou, mijn God. Blijf net vier van mij, want de benering is duinbij. En er is ommers oors geen een die het helpt. Keppels hoornbisten gaan mij insletten. Machtige baas aan bollen gaan mij besingelen. Je hebben de bekje mij opskort. Als een leeuw die het roppet en breinsket. Als wetter ben ik uitgetten. De hele leer is mij stukken. Mijn hart is waak als waaks. Te raand in mijn ingewand. Droeg als een panddegel is mij de kiel. De tonge plakt mij vast aan het verwulft. Jo lezen mij del in het stof van het deer. Want hoenen gaan mij insletten. Een binde kweermensen gaan mij besingelen. Ze te gnauden mijn handen en voeten. Ik kan al mijn bonken wel tellen. En ja begloerje en besjoggen mij. Ja verdielen mij waar mijn klein. Ja lotje om mijn klein. Maar jo heren, blijf net van vieren steen. Mijn sterkte mijt je aan om mij te helpen. Raad mijn lippen van het zwet. Mijn naken besteen uit de hondenklauwen. Bevrij me uit de bek van de leeuw. Mijn ellendig lippen van de oksegwanen. Ik zal jou gloarje aan mijn broeden vertellen. In de gemeente jou prijs je. O mensen die het ontzag voor de Heere hebben, prijs je hem. Jacobs hiel en nijteem, eer je hem. Israëls hiel en nijgeslacht, blijf eerbiedig op een distantie staan. Want hij had net verachte en net verspuit het leed van de ellendige, hem net terecht akkeerd. Maar nij hem hartje doet er aan hem raap. Van jou komt mijn lofzang in de grutte gemeente. Mijn ontjet kom ik nij bij haar die het ontzag van jou hebben. Dan doch de dimmenen harte goed en worden zaad. En die de Heere ziet je, prijs je hem. Je me hart mij vergoed oplibje. Al ieders einen zullen het betinken en hart tot de Heere keren. Alle geslachten van de volken voor hem boegen. Want de Heere komt het koningschap te. Hij heerst het oer alle volken.
Haar te goed waan en delboeren zullen ja die het goed hebben op aarde. Voor hem boeren ek die al deltijn binnen in het stof en het leven net vasthouden kunnen. Dan zul de nijteem hem tjenje en het komend geslacht vertellen van de Heere en zijn geruchtigheid verhelje aan het volk dat dan weer binnen wordt, want hij had te dien. Psalm 23, een Davidspsalm. De Heer is mijn hoeder, niet ben ik brek. Troch hem mij ik Lêzen in groene grijden. Hij brengt mij bij wetters dat ik rest vind. Hij liet mij weer tot mijzelf komen. Hij leert mij op rechte paden om een wille van zijn namen. Al gaan ik troch een delling vol diepe skaden, ik ben net bang voor onheil. Want jou ben het duin bij mij. Jou stok en jou staf die vertreesten mij. Jou meid je mij de tafel rij voor de eigen van mijn beneders. Jo salf je mij de holle mij olie en mijn beker rent oer. Kleren, goedens en gunst zullen mij volgen, al mijn levensdagen. En ik zal een vast plak hebben in het huis van de Heere, zolang de dagen dworje. Psalm 24, een Davidspsalm. Van de Heere is de aarde, met al wat erop is, de wraad en die het haar bewenje. Want hij zelfs had haar op een zeeën grundjere en op een waterstromen overeind. Waar mij de berg van de Heere opgaan, waar mij steen op het stee van zijn heiligdom, die het skinne handen had en een zuiver hart, die zijn zinnen net zet op dingen van neer, en die geen eet docht mij bedragerij, die wint zegen van de Heere en rucht bij de God die het hem uitredt. Dat ben de meesten die naar hem vregen, die jou gunst ziekje, God van Jacob. Kwatten, til je me bagen op. Oerade tagongen, ries omheeg, dan kan de geweldige kening ingaan. Waar is die geweldige kening? De Heere sterk en manmoedig, de Heere manmoedig in de strijd. Kwatten, til je me bagen op. Oerade tagongen, ries omheeg, dan kan de geweldige kening ingaan. Waar is die geweldige kening? De Heere Almachtig, dat is de geweldige kening. Psalm 24, een Davidspsalm. Naar jou, Heere, giet mijn langst uit. Op jou, mijn God, betrouw ik. Liet mij net verschonden staan. Liet mijn vijanden net oer mij triomfeerje. Geen een van die op jou wachtje zult te schande staan, maar slim verschonden staan, die zonder reden afvallig binnen. Doch mij, Heere, jouw wegen te witten. Leer mij jouw paden. Bewen mij in jouw trouw en beleer mij, want jou binnen de God die mij uitredt. Op jou wacht ik al den dag. Denk aan jouw barmhartigens en gunst, want die binnen van aards. De zonden van mijn jonge jaren en mijn misstappen, denk daar net aan. Denk aan mij in jouw gunst en om jouw goedens, Heer. Goed en recht uit is de Heere, daarom leert de zonders de wij. Dimmenen bewent in het recht en hij leert haar zien wij. Alle paden van de Heere binnen gunst en trouw, verdient haar aan zijn boen en inzettings houden. Om jouw naam, Heere, voor jou mijn schuld, want die is grut. Waar is de man die het ontzag had voor de Heere? Hij wijst hem de wij die te kiezen moet. Hij zelf zal het goede genietje, en zijn nijteem zal de groen hebben als ouders erf. Meesken mij ontzag voor de Heere, binnen eigen mij hem, en hij maakt haar zijn boen bekend. Ik haat de eigen al aan op de Heere, want hij zal mijn voeten uit het net squarren. Keer jou naar mij ta en wees mij genedig, want ik ben eenzaam en ellendig. Jou mijn benauwde herte romte en bevrij mij van mijn angsten. Zocht naar mijn ellende en moeite en voor jou al mijn zonden. Zocht hoe volle vijanden ik heb en hoe slim ze mij haatje zonder reden. Hoed je mijn lippen en maak je mij vrij. Laat mij net verschonden staan, want ik school je bij jou. Eerlijkens en oprechtens mij de wacht oor mij houden,
want ik wacht je op jou. O God, verlos Israël van al zijn beneringen. Psalm 26 van David. Doch jou oer mij uitspraak, Heere, want in onschuld ben ik mijn wij gaan. Op de Heere liet ik het aankomen, zonder te wifjen. Heft je mij maar, Heere, onderziek je mij maar. Lotter je het diepste van mijn hart. Want jouw gunst stiert mij verregen, en ik haat het paard van jouw trouw. Ik zet net aan mijn onbetrouwbaar volk, en ik ga net mijn gloeperds om. Ik weers je van de geerkomsten bij de kweden, en bij verkeerde meesken heb ik geen zit. In onschuld wask ik mij de handen. Zo gaan ik, Heere, om jouw altaar heen, om lood jouw lof te zongen, al jouw wonderdieren te vertellen. Heere, ik houd van het huis dat jou wenje, van het stee dat jouw gloarje taghoudt. Roeg je mijn bestaan net uit mij de zonders, mijn lippen net mij de leur die het bloed verjeten. S'morgens hebben ze aan de handen, en haar rechterhand is vol omkeperij. Ik lik wals gaan mijn wij in onschuld. Verlos mij en wees mij goed gunstig. Mijn voet stiert op vlakke grond. In de geerkomsten zal ik de Heere prijzen. Psalm 27 van David. De Heere is mijn lucht en mijn heil. Van waar zou ik bang wezen? De Heere is de steens van mijn lippen. Van waar zou ik verveerd wezen? Doet kweer mensen mij tenij komen om mijn vlees te verslinden, wienen het mijn tegenstanders en vijanden zelfs, die het stroffelen en voelen. Al zou ik een leger mij belegeren, mijn hart zou net bang wezen. Al kwamen slagregers in mij op, dan nog zou ik mij wis vielen. Eén ding heb ik de Heere om vregen, en het blijft mijn innerlijk verlangst, dat ik al mijn levensdagen verkeren mij in het huis van de Heere, om de mildens van de Heere te zien, en mijn morgensgebed in zijn tempel te dwaan, want hij houdt mij beskoel in zijn hutte op een kwade dag. Hij verbergt mij achter in zijn tenten, en boppen op een rots jouwt er mij een plak. Nou stek ik de holle omheen, boppen de vijanden die om mij heen binnen, en in zijn tenten zal ik offers brengen mij gejubel. Zongen en spilje zal ik voor de Heere. Hartje, Heere, hoe loert ik erop? Wees zo goed gunstig en jou mij antwoord. Mijn hart houdt jouw uitspraak voor. Ziek je mijn gunst. Jouw gunst die wil ik ziekje, Heere. Keer jouw gunst net bij mij wij. Sko jouw tjener net in grimme van Siden. Mijn help hebben jou west. Verstiet mij net en verlit mij net, o God die mij heil brengt. Want al hebben Heit en mij verlitten, de Heere neemt mij op. Leer mij, Heere, jouw wij, en leid mij op het sluchte paard om mijn beneders te plak te zetten. Lever je mij net uit aan het begeer van mijn tegenstanders, want valske aankleiers staan het in mij op, en dreigen mij geweld. O, als ik net vertrouwd hier, dat ik het goede van de Heere zien zou in het land van de levenden. Hoop je op de Heere. Wees sterk en laat dien hart sterk wezen. Ja, hoop je op de Heere.